Yo, kijk zo'n trek, Simma. Welkom We gaan bij vandaag pranken Douwe Professional. Skype. Op dit moment zijn wij gesloten. Als u voor een storing belt van uw apparatuur, daar toets wij 1. Voor. U kunt ons... Toets 1. Kalf weer mute zo. Nog een moment geduld, alstublieft. U wordt zo spoedig mogelijk geholpen. Nou, ogenblikje, alstublieft. Goedemiddag, Douwe Egberts Koffiesysters met Buk. Ja, goedemiddag. U spreekt met Herman van Egbert. Ik heb een probleempje met mijn... hoe heet dat ding ook alweer? Ja? Shit. Zou je mij kunnen helpen? Want, En wat is het machinenummer? Het machinenummer... Er staan maar 4 nummers op, want... Ik weet niet of dat klopt. Op de machine zelf, of als je het klepje misschien open doet? Het klepje open. Ja, dan staan er 12 nummers. Ja, dat zou hem zijn. Oké, dat is 7, 8, 8. Ja. 9, 5. Ja. 6, 3. Ja. 5-1. 5-1. 2-6. 2-6. En u bent van welk bedrijf? Nee, ik ben niet van het bedrijf. Dan denk ik dat u het verkeerde nummer heeft. Want dit is alleen voor de zakelijke markt. Oh, en u kunt mij niet doorverbinden met iets anders? Of het nummer... Dan moet u eigenlijk gewoon even op internet... het algemene nummer bellen. Oh, zou u de link kunnen zeggen van even kijken. Even voor uw nummer opzoeken. Ja, ik zat dus met een probleem. Dus ja, ik dacht, laat ik maar even bellen. Maar toen moest ik doorverbinden, dus ja. Oké. U moet er eigenlijk even 020. 020, ja. 558. 558. 1753. 1733. 1753. 1735. Ja. Nee, even overnieuw. Oh. 020. 020. 558. 555. Ja. Nee, 558 in plaats van 558. Ja, 558. Sorry hoor. 17. 17. 53. 53. Dat is hem. Ja, en dan kan ik... is die vandaag ook gewoon open? Ja, dat... Ik neem aan van wel, ja. Oké, dus ik kan gewoon naar dit bedrijf bellen en dan kan ik mijn probleem uitleggen. Ja, dan leg je even het probleem uit. Ja, nou, dat is hartstikke fijn. Oké. Bedankt en een geile dag verder. Hetzelfde, dag. Love you. Geile dag verder. Hetzelfde. Geile dag verder, joh. Ik ging heel de tijd kloten met... Nou mensen, bedankt voor het kijken. Like en abonneer nog even. En tot de volgende prank. Laters.